zie je de lengte van verschil, zo, en hup. Hey dames en heren, welkom bij een nieuwe video. Vandaag ga ik jullie meenemen in mijn 4C Natural Hair Routine. Ik heb vandaag een pakketje binnengekregen van 123 Hair. Dit is mijn eerste keer dat ik daar heb besteld. Ik bestelde voorheen ergens anders. Maar niet altijd alle producten zijn op elke website verkrijgbaar. En op deze website dus wel op dit moment. En deze heeft ook hele goede reviews. Dus vandaar dat ik daar heb besteld. Dit is het pakketje. Met mijn haarspulletjes. Er zitten twee dingetjes tussen die ik nooit heb gebruikt. Dus dat wordt nieuw. En één dingetje wat ik altijd gebruik, daily. Keert om. Oké. Dus number one. De Shea Moisture Red Palm Oil. Dit is een Curl Stretch Pudding. Nou ja, en ik heb zeg maar, ik wilde dit uitproberen, want ik heb best wel last gewoon met mijn haar doen. Ik denk dat misschien meerdere van jullie dat wel hebben als jullie kijken en afro haar hebben. Als jullie kijken en geen afro haar hebben, learn the struggle. Dan heb ik ook een haarserumpje gekocht. Oh leuk, er zit ook een haar tussen het plakbandje. Yeah. Joehoe. Nou ja, who cares? Ik heb deze wel binnen in ieder geval. Ik heb een haarserumpje gekocht. En hier zag ik ook hele goede reviews op van online, zeg maar. Dat wil niet altijd iets zeggen, want ik heb een shampoo waar ik ook een video van wil maken. Horrible voor mijn haar, terwijl het wel hele goede reviews heeft. Maar goed. Dus deze haarserum. En dan heb ik nog twee keer deze Shea Moisture ook weer, die Tangler, gekocht. Deze werkt zo goed voor mij en zo fijn en hier ben ik gewoon heel tevreden over. Mijn haar blijft lekker healthy. Dus ja, dit is voor damaged and transitioning hair. Extra Moisture Detangler Raw Shea Butter. Die heb ik twee keer gekocht, want de vorige keer was die op en dan ga ik dood. Soms zeggen ze dat je dingen samen kunt gebruiken het best, dus vandaar dat ik nu drie producten heb gekocht. Deze zou ik dan als eerst in doen. Dan eventueel dus deze. En dan een klein beetje serum om het af te toppen. Dus daar ga ik nu mee beginnen. Dit is dus als ik uit de douche ben gekomen. Nu is het al wel een beetje dried. Maar ja, zo gaat het er dus niet uitzien, zeg maar. Het gaat vervolgens helemaal opdrogen. En dan gaat het dus helemaal naar hier staan. Gek genoeg. Ja, dit blijft al staan, zie je? Ah, torture! Oh, wat is dit? Ik heb een shampoo monster erbij gekregen. Altijd leuk. Let's go! Dit is een hele dikke substantie. Ik gebruik het altijd best wel veel en dan wordt mijn haar dus best wel, ja, vettig. Wat op een gegeven moment na verloop van tijd wel vervaagt. Maar ze adviseerden dus online dat je er niet zo heel veel in hoeft te doen. Dus een klein beetje. Wat ik beter kan doen is even mijn haar opdelen. Ik doe het even in twee delen. Want ik heb geen extra elastiek. Dus ik heb een klein beetje spul. Dit is het spul. Best wel een dikke substantie. En dan pak ik een klein deel van mijn haar. En daar smeer ik het in. Oh, fijn dat ik dit weer terug heb. Ah, gelijk weer rust. Ja. Kijk, je ziet dat de krullen zich al iets meer gaan definiëren. Kun je dat zien? Hier zo. Maar bij het drogingsproces, want mijn haar is nu nog best wel nat, ja, verandert er gewoon heel veel. Dus waardoor mijn krullen ook weer heel anders gaan zijn. Dus het is altijd een soort van raadsel in mijn leven.
Oh, fijn. Dan ga ik voor de eerste keer deze Curl Detangler. Is het gelijk een beetje anders, zie je? Yes. Oeh. Ruikt een beetje sweet. Het is ook een hele dikke pudding. Oké, first one side of my hair. Ik ga hier maar een heel klein beetje van doen. Dit is de substantie. Een iets dikker haarstuk, zo. Maar het krult dan nog steeds heel erg op. Zie je de lengte van verschil? Zo, en hup. Wordt wat daar waarschijnlijk toch weer een staartje straks. Het ruikt wel lekker fris. En ik smeer het spul, zeg maar, altijd tot, ja, niet op mijn hoofdhuid. Omdat je dan allemaal spul opstapelend op je hoofdhuid krijgt zitten. Dus echt alleen maar in je haren. Oké, de serum. Ruikt heel lekker. Lijkt een beetje op een substantie die niet in je haar wil smeren. Oeh, kijk. Glimmend. Zie je dat? Dit doe ik maar een klein beetje, want die andere substanties zitten nu best wel dominant al in mijn haar. En een klein beetje in de puntjes vooral. Voilà. En nu heb ik alles gestretched. Maar je raadt het nooit. Mijn haar is nu gewoon nog steeds nat. Dus hier vooral. Dus als het gaat opdrogen, gaat mijn haar nog steeds heel erg opkrullen. Dus wat ik dan nu altijd doe, is even een mooie middenscheiding maken. Oh. Even in de spiegel. Zo, hier aan het begin. En dan dit. Hup. Oh, het is nu al. Ik heb te lang gewacht met dit allemaal te doen. Dus het is al heel droog en heel dik. Dan maak ik een staart. Die ik zo draai. En dan doe ik daar mijn scrunchie elastiek omheen. En wat, alles valt. En wat, want hiervoor is het natuurlijk nog één groot sponsje. Speldjes. Oh, warm. Ready. Take-off. Oké, mijn haar is nu weer helemaal set. Ik ga nu even een paar dagen wachten. Dan laat ik jullie het resultaat zien van hoe het eruit ziet als het helemaal droog is. Dit kan 1 tot 2 tot 3 dagen duren, helaas. En meestal was je 1 keer in de week je haar. Dus that's the struggle of afro haar. Ik ben benieuwd hoe anderen dit doen. Zeg maar, en of er nog tips of tricks zijn. Maar volgens mij is... Ja, dit is gewoon, zeg maar, een beetje wat je met je haar moet doen. Elke dag zou ik dan nog een beetje bijhouden, zeg maar. Morgenochtend na het slapen doe ik er weer even wat spul in, zeg maar, om het bij te houden. En zo elke ochtend. En zo kan ik ook een beetje mijn haar weer op een andere manier net vastmaken, zodat het wat droger wordt. En ja, dan zullen jullie het resultaat over een paar dagen zien. Zo, we zijn nu 2 dagen later. Dit is het resultaat. Als ik het in een staartje draag, zeg maar. Ik heb elke ochtend nog een beetje van de detangler ingedaan. Niet meer de curl definer. Maar ik ga eens kijken wat het doet, zeg maar, als ik dit nu nog in mijn haar smeer.
Maar dit is wel echt super vettig spul. Kijk. Ik heb geen idee hoe dit werkt. Ik zie wel dat het iets meer defined. Kijk maar. Maar dan moet ik het overal doen, daar heb ik nu geen zin in. Ik vond het zo eigenlijk al wel prima. Dus dit is het eindresultaat. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Dit is dus de struggle die ik met mijn haar moet hebben elke dag. Ook als ik het nu los ga dragen, dan gaat het ook weer helemaal anders zitten. Dus dan moet ik weer helemaal van vooraf aan beginnen. Ja, dit vind ik dus fijn, dat het wat naar beneden hangt. Want anders dan zit mijn afro heel erg hier. Dat kan ook natuurlijk gewoon prima zijn. Maar ja, ik vind dit wel fijn. Maar dan toch een beetje, zeg maar, hangend haar. En een afro. Nou, ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Like en abonneer even op mijn kanaal. En leave some comments in de description. Als je iets tips hebt over haar voor donkere mensen. Iets in die richting. En hopelijk zie ik jullie bij mijn nieuwe video. Doei!